Prachtige start. En dat moet ook natuurlijk bij de finale dit. Uiteindelijk met een voorsprong aan de achterkant. In de linkerbaan met de begin. En dat wordt een behoorlijk voorsprong. Ik denk dat Scott Willow denkt van ik pak u zo meteen hoor. Nou, het remmen is niet helemaal gelukt. Dat valt nog wel mee. Maar ik wou goed dat die baan stopt, dat er hekken gestaan, anders zouden die paarden doorrijden aan het einde van de wereld. Ja, wat is er nou voor zich? Nee, de zon! Oké, ja, ik ben er ook niet zo thuis hoor. En net zoals Maarten en zo, zijn die dan? Watervoorzieningen, we moeten zorgen voor ijs en we moeten door schaduwplekken zorgen voor de paarden. We hebben net tenten geregeld, dus daar kunnen we al voldoen. Het enige wat nog een vraagteken zou kunnen wezen dat het van de hogere hand alsnog afgeblazen gaat worden morgen. Maar wij als organisatie nemen we het risico, we gaan alles in het werk stellen om te kijken of we kunnen koersen. Wij zetten alles klaar en dan wacht het NDR of RIVM, ik weet ook niet wie er dan langs komt, eventueel nog routetijd te kunnen gooien. Maar dit is voor ons als organisatie nu het standpunt. Dus nog een mededeling, we hebben morgenochtend wat extra handjes nodig.
Dus degene die zegt van joh, ik kom even helpen die tent opzetten, heel graag. Dit is voor u eventjes de stand van zaken. Te lopen om de eerste en tweede plek, of laat je het hierbij? Want dan gaan we de Dr. Bartels trofee rijden. Dus graag even doorgeven jongens, of nummer 1 nog doorgaat of niet. Nou, er is net omgeroepen dat ze toch nog een poging gaat wagen. Nou, wat goed de kans. Als je niet meedoet, kan je niet winnen. Dat betekent dat Spotted Willow zometeen aan de waterzijde rijdt in de linkerbaan. En Danny Pul in de rechterbaan. Zo net was de winst van Danny Pul met een enige voorsprong. Kijk, ik spot het willen hier dan nog een kantrit uit weten te halen. Want die rijdt binnen dan naar het. Je bent echt zo'n pennymeisje in het lijf van een 16-jarige. Deze zou het heel goed doen in een streek van iemand die een wild paard vangt. Die lijkt een heel gemeen iemand te zijn. Maar dat paard lijkt dan meer van haar te houden. En dan geeft die persoon uiteindelijk op. En dat net dat paard maakt, dan wordt ze wereldkampioen. Ja. Of zo'n paard. Dat kan wel een film, hè? Zelf gedaan, geleerd. Ja? Kijk, ze rijden nog een keer, hè? Ja, ze rijden nog een keer. Ja. Ik weet niet wanneer, maar... Ja, zo meteen. Wacht maar. Die gaat het beste, hè? In een meiden. Met de ringsteken. Oh ja? Ik weet niet wat er gebeurt. Die paarden rijden tegen de mens. Twee jaar geleden voor de corona was het hier. Misschien kan ze nou niet meer organiseren. Vianne wel. Ja, ze hebben het nou ook in een steken gedaan. Nee, in de Vianne, dus september. Ja. En daarna doet ze een week later in Meijzen. Oh. Maar daar is gebeurd die ongeluk. Okay. 3 jaar geleden. Dus weet je niet of ze doorgaan? Hè? Nee. Ja, okay. Voor mij van direct naar de andere kant komen, dan kan je een pontje varen bij daar. Oh. Het staat ook in de krant, hè? Mensen kunnen eens gewond. Het kan gebeuren, hè? Het kan gebeuren, ja. Zo, dames en heren, ze zijn er al, toch? Ja, en daar komen ze. En wie weet voor de laatste keer? Nou, één van de twee sowieso niet. Danny Pul in de rechterbaan met behoorlijke snelheid. Zijn juicht al voordat ze over de finish is. Nummer 10, wederom de winst. Dat betekent dat Danny Pul bereikt de Gigi Pons. Nummer 1 is... Welke? Spotted Willow.